zijn aan de achterkant van de schutting en hier plaatsen we het eerste gedeelte van de schanskorf. Het paneel zetten we eenvoudig tegen de palen aan en we bevestigen dit ook aan de palen. Dit doen we met daarvoor bestemde gaasklemmen en 4x30 RVS 410 schroefjes van het merk Wova. We raden aan om per pal bij een lengte van 1,80 meter 8 draadklemmen te plaatsen. Als je dit doet kun je 4 tussenhokjes overlaten. Dus je hebt een klem, dan heb je 4 losse hokjes, dan heb je weer een klem, weer 4 losse hokjes. En zo bouw je op naar boven. Dus hier komen 8 en hier komen 8 en aan de achterkant idem dito. We hebben het geluk dat wij hier werken met een hardhoutsoort wat zich redelijk makkelijk laat bewerken. Werk je nou met AZB-hout wat vele malen harder is, dan raad ik aan om eerst even voor te boren alvorens je te gaan schroeven.